In de agrarische wereld zijn ondernemers en onderzoeksinstituten altijd op zoek naar mogelijkheden om de opbrengsten per hectare te vergroten. Er worden niet alleen nieuwe teelttechnieken ontwikkeld, maar ook nieuwe machines. Praktijkonderzoek Plant en Omgeving van Universiteit Wageningen speelt hierbij een grote rol. En deze specialisten kunnen ook precies uitleggen wat de invloed van de landbouwband is. Nou, de grond is voor de landbouwsector een van de belangrijkste productiefactoren. Planten moeten in die bodem hun water en nutriënten kunnen opnemen. En het is heel erg van belang dat er geen verdichting ontstaat, zodat die planten fatsoenlijk diep kunnen wortelen en goed kunnen groeien en goede productie kunnen geven. Het ontzien van de bodem is dus een belangrijke doelstelling voor de bandenfabrikant. We zien hier verschillende machines staan die allemaal in een andere fase van de landbouwcyclus het land opgaan. Nou, we beginnen natuurlijk met het klaarleggen van het land of de uitvoer van de grondbewerking, hoofdgrondbewerking. Dat is heel erg van belang dat storende lagen, vaste lagen opgeheven worden. De grond voldoende losgemaakt wordt, dat lucht in die grond kan komen en ook geen verdichting ontstaat. Stel dat er water valt, dat er een plasvorming optreedt. Vervolgens krijgen we natuurlijk het stukje van gewasverzorging. Je moet met de machine goed over het land kunnen komen. Dus geen natte plekken waar je komt vast te zitten. Wat weer natuurlijk een factor kan zijn dat je weer een verdichting veroorzaakt. Daarna krijgen we de oogstfase. Belangrijk dat er dan voldoende draagkracht is in die grond. Dat die machines de oogst van het land kunnen halen en zo weinig mogelijk verdichting geven, zo weinig mogelijk sporen geven. En daarna krijgen we natuurlijk weer het bewerken van het land, het opheffen van de sporen na de oogst. Om de goede eigenschappen van de Ultraflex-banden te demonstreren, gaan we in vrede peel met machines het land op. Bij de nieuwe banden is de spanning op de weg hetzelfde als op het land. En dat is een groot voordeel ten opzichte van de traditionele banden. Bovendien wordt de grond aanzienlijk minder verdicht. Wij hebben een karkas ontwikkeld wat extreem flexibel is. En dat stelt de band in staat om onder lage druk te werken, waardoor de footprint met de grond wordt vergroot. Dat betekent dat de druk die op de band rust over een grote oppervlakte wordt verdeeld en de druk per vierkante centimeter wordt verlaagd. En dat heeft een gunstig effect op de bodemverdichting. De serie bestaat uit 4 typen, zoals de spraybib voor sproeimachines. Deze smalle band rekent af met diepe sporen. En dan is er de Cerex-bib, die helemaal past in de trend naar zwaardere oogstmachines. Voor zware trekkers met meer dan 200 pk is er de Axio-bib. En voor de lichtere introduceert Michelin de Xeo-bib. Straks gaan we met deze hakselaar het land op om de voordelen van de Cerex-bib aan te tonen. Maar eerst moet er gewogen worden om aan de hand van het gewicht de bandendruk te bepalen. Links zit de Cerex-bib-band op met Ultraflex technologie. En rechts zit de conventionele techniek in, de Mega X-bib. En er zit een verschil in spanning in. De Cerex-bib heeft op de weg en in het land dezelfde spanning. Maar voor de conventionele band is dat anders. Door een lagere spanning zakt de band verder in. Daardoor wordt de voetafdruk dus groter en is de bodemdruk zichtbaar minder. Maar het is natuurlijk ook interessant om te zien wat die band in de bodem veroorzaakt. Wat willen we laten zien is, wat gebeurt er in die bodem, wat gebeurt er met de structuur. En hoe doen we dat? We hebben hier een profielkuil gegraven. Die hebben we opgevuld met een laagje zand, een laagje grond, weer een laagje zand, een laagje grond, een laagje zand. Dat hebben we weer glad getrokken, glad gesmeerd. En vervolgens zijn we er met de machine overheen gereden en weer terug. En daarna hebben we hem opengemaakt om te laten zien wat gebeurt er nu in die bodem. En wat zien we nu in de bodem is dat die laagjes, die zijn nu vervormd. Die zijn ingedeukt. We kunnen het heel goed zien. Kijk, we zien hier toch dat die ongeveer 5-6 centimeter de eerste laag naar beneden gedrukt is. Zelfs de tweede tot de derde laag toe. Dus we zien met die insporing hier dat we hier een insporing hebben van 117 mm. We zullen zo zien dat de Cerex-bib zo'n 1,5 centimeter minder inspoort. Dat is winst, want elke centimeter dieper insporen betekent 10% extra brandstof. De nieuwe bandentechnologie levert dus ook een forse brandstofbesparing op. Ten opzichte van het touwtje zien we dat die lagen, de eerste laag is het meeste vervormd. We zien zelfs een vertekening bij de nokafdruk, dat hij bij de nokken iets meer indrukt. Maar over de hele linie gezien vrij vlak loopt. En zelfs bij de tweede en de derde laag is er relatief weinig vervorming. De voetafdrukken zijn gemarkeerd en wat blijkt?
De breedte is voor beide hetzelfde, maar de Cerex bib maakt een ruim 9 centimeter langere afdruk. Dat betekent een lagere bodemdruk. Bij de volgende demo zien we dat ook de trekkerbanden een minimale bodemverdichting veroorzaken. Bovendien hebben ze een lagere rolweerstand en meer trekkracht. Wat we nu willen laten zien is bij het rijden over deze afstand, dat zien we dat de Ultraflex technologie eerder hier vooraan is, omdat deze band minder insporing geeft, daardoor minder kracht nodig heeft om vooruit te komen, minder slip en dus sneller is van A naar B. En dat zijn eigenschappen die helemaal passen bij het verhogen van de opbrengst en het verlagen van de kosten. Het mooie van de nieuwe techniek, de Ultraflex techniek, is dat men met de juiste bandenspanning op het land werkt en daarbij toch met deze banden ook 40 km of 50 km per uur kan rijden met zware lasten over de weg.